Welcome, ladies and gentlemen. Gefeliciteerd met je verjaardag. Als je bent geboren 29 maart tot en met 4 april. Gefeliciteerd. This year is a year where some sort of a unsavory situatie is here. Okay, it's the center van je jaar. Okay, dus you have the energy from the zeven van zwaarden. De zeven van zwaarden. En de zeven van zwaarden is waar dishonesty in communicatie, maar ook dishonesty in mensen proberen iets dat is niet goed. Okay? And however it play for jullie, there is some form of dishonesty around jullie. It is in the center of this year that iedereen kom 1 of 2 keer waar dishonesty, oneerlijk situatie, oneerlijk problemen, oneerlijk mensen dat proberen iets en die wordt kapot, maar toch this is what you have mee te maken in this jaar, oké? Dus we gaan even kijken, als ik kan het zonder mijn bril zien. Deze zijn een grote kaart. Dus in de kruis duidelijkheid is uit over some sort of a oneerlijk spelletje dat was aan de gang, de zeven van de zwaarden. Jullie staan stevig in je schoenen en dat is best wel goed. Heel veel van jullie proberen even een relatie of een vriendschap met een vriend of met je siblings of met je kinderen goed te maken. Vanwege there was some sort of this undesirable situatie dat plaatsgenomen. Conflicts komt op voor jullie. This year vanaf na je verjaardag tot volgende jaar 2022 heel veel conflicts. En ik zie dat als je komt tot het eind van dit jaar, heel veel van jullie gaat even proberen om samen te gaan werken, oké? Samen te gaan netwerken. En als je gaat samenwerken en netwerken, je gaat veel meer geld verdienen, oké? Dus als sommige van jullie zitten aan je project alleen te werken en je besloten om samen te gaan werken met anderen, dan het gaat best wel lukken, oké? En daar ga je meer verdienen en dat is goed. Dus that was the energy of the Celtic cross, zeg maar zo. We gaan nou even kijken wat komt op voor individual, oké? Dus the year is the energy van de ster. En dit is best wel goed. Het is over geluk. Geluk, welzijn en geluk. Oké, this is een zeer krachtige positive year. Is over welzijn en geluk. Oké, geluk in voor jezelf als ondernemer gaat best wel goed. Als je wordt ondernemer in this year. Het is een jaar gaat daarvoor. Geluk in to create financial stability, and that is best wel goed. Now, voor jullie mensen, jullie geven, voor de mensen dat is geboren 29, je hebt mee te maken met een authoritarian figure, oké? Iemand in de macht, okay, some sort of a problem, conflicts, communicatie met iemand in de macht, heel veel emotionele situatie dat wordt gebeurd en gebeurt in your world, okay? En heel veel conflicts, heel veel communicatie, that sort of a thing. En je laat de emotie achter jou. Je gaat weglopen van deze situatie. Omdat je recognize dat mensen proberen zijn macht over jou om te spelen. Je staat stevig in je schoenen. En het is zoiets als alles wat komt naar jou naartoe. Je gaat zeggen nee, dat doe ik niet, nee. En je gaat even voor jezelf kiezen, voor jezelf even opkomen. Het is some sort of een onmachtige spelletje
Is het u of is het anderen dat gaat creëren een machtige spelletje over jou? Het is de vraag, oké? Dus dat is wat moet jij even recognize of kom achter. Wie is, speelt de macht? Ben ik of anderen? En daar gaat je echt beslissen om een machtige spelletje achter jou te laten vooruit gaan in je leven. En dit zal goed zijn, oké? Emotion, heel veel emotie. Zie je? Emotie, heel veel emotie. Heel veel emotie, dat sommige van jullie gaat even kiezen om gewoon weg te lopen. Ga even weg van alle de ellende, de emotie, het probleem. Je wil even op zoek naar rust om die emotie kwijt te raken. Oké, dus het is een jaar waar je sloot jezelf af van alle emotie dat komt naar je toe. En je neemt de authoritarian, de machtige eigenschap van jou om uit heel veel problemen uit te komen, oké? En dit is best wel beter voor jullie. Dus als we zien, jullie hebben 4 en 2 keer 8. 488. 488. Now, this is the energy of the bonus energy. And this bonus energy have mee te maken met emotie. En dat je gaat weglopen van heel veel emotie in je world. And this is number 5. Dus this is een eind dat komt naar je emotional situatie in this year. En this is best wel goed. Een eind naar alle emotional problemen dat je hebt mee te maken met mensen in de macht en dat soort van situatie. Waar je verlaten het emotional problemen achter jou en ga vooruit gaan in het leven. En dat is best wel goed. Voor de mensen dat is geboren, dus nogmaals, jullie hebben 488, 5, transition, eind, emotional transition. We gaan even kijken aan de mensen dat is geboren, 30 maart. Jullie hebben de energie van de magie. En de energie van de magie heeft mee te maken met problemen met relatie, met kinderen en vriendschap en met je zus of broer, met je siblings. En hier is waar jullie zitten na te denken om hoe bepaalde problemen en situaties op te lossen. En jullie zitten daar aan te denken om hoe moet dat en hoe gaan we dat nou aanpakken. En dit is best wel goed. Nou, we gaan even recognize en realiseren some sort of a oneerlijk spelletje, want some sort of informatie komt waar er was some sort of oneerlijk spelletje in een relatie, oneerlijk spelletje met de kinderen, oneerlijk spelletje waar mensen proberen some sort of a situatie aan te pakken en te creëren some sort of a oneerlijk spelletje. En nou we recognize en zien degene die allemaal zit je tegen te spelen, omdat nou recognize dat some sort of informatie komt uit waar je recognize dat mensen zit je tegen te werken, maar toch ze had niet gewonnen. Dus dat is best wel goed. Dus we zien de energie van partnerschap, okay, and transition in partnerschap. There is some sort of a transition that come up in this year over partnerschap. En dat is best wel goed. Veranderen en genezen van vriendschap met je kinderen, met je relatie, met de anderen. Dat some sort of a new genezing komt binnen. And this energy is the energy of number 17. And jullie have that energy ook voor de year. Dus de energy of number 17 is altijd verandering, transition, genezen tijd in this year voor jullie. Dat is geboren 30 maart. Now, de energy van de magie is dat je hebt alles in jou om and some sort of an issue and relatieproblemen om even te genezen. En je hebt alles wat je hebt nodig om dat te doen. Neem het en ga daarvoor, oké? Jullie hebben 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1.
And the bonus is number 17. And this is best wel goed, omdat het over nieuwe start met alle relaties, partnerschap en relatie. En dit is best wel goed. Dus als je kiest om samen te gaan werken met anderen of te creëren positieve stability en balance voor je kinderen, voor de maatschappij, dat soort van ding, is een ja. Ga daarvoor. We gaan even verder en we gaan even kijken naar de mensen dat is geboren 31 maart. En we hebben de energie van de zon. En de energie van de zon is dus over emotionele fulfillment, emotionele balance. En deze emotionele balance is best wel goed. Het is een krachtige manier van emotional balance om te creëren. En het is positief. Je overkomt heel veel problemen wanneer het komt op met relaties. Problemen met kinderen, problemen met zwanger te raken, problemen met issues met relatie, met familielid en dat soort van ding. Maar ook some sort of oneerlijke spelletje dat was creëerd around jou, dat creëert zorgen voor jou is nou behind you. Vanwege door de mensen of jou is nou van op de hoogte wat precies was gebeurd. En hoe mensen hebben ze macht in wat voor manier emotionally of mentally bij jou gebruiken. En nou, eindelijk heb je nou inzicht van wat was aan het spelletje. Eindelijk, je hebt nou inzicht en mensen is nou van op de hoogte over wat was aan het spelletje. En mensen nou hebben duidelijkheid om de richting wat ze moeten nemen en hoe ze moet soms soort van oneerlijke spelletje gaan balanceren. Dus als je komt tot het eind van deze jaar, komen alle zorgen naar het eind. Er was zorgen over je financial stability, maar ja, nu niet meer. Je brengt dat tot een eind en je recognize nu wat je heeft en hoe je kan bepaalde dingen in je leven in balance kan brengen. En dit is best wel goed. En het heeft mee te maken met relatie, vriendschap en dat soort van issue in je leven. Dus dat is best wel goed. Nou, als we kijken, heeft jullie de energie van de zon en de ster is goed. Dus als je had gewoon some soort van gezondheidsklachten, dat gaat even balanceren uit. Problemen met kinderen worden niet zo opgelost. Er is some soort van geheimhouding. En het gaat best wel oplossen, maar het gaat best wel langdurende oplossen. Dus vanaf daar. Dus voor de rest heb je de zon. De zon is 19, dat is 10. Nieuw start met some sort of problem. Even van jullie overkomen een kreef. Een waterman en een Leo. Dus heel veel van jullie overkomen een kreef, een waterman en een Leo. Oké, over some sort of oneerlijke spelletje wat ze hebben gedaan. Is nou even boven water gekomen. Geheim is hier uit over some sort of geheimhouding dat deze mensen hebben tegen u. Dus een positive alignment of energy 6, 1 en 10, 19, 1. Oké. We gaan even kijken naar mensen. Het is geboren 1 april. So positief. Wat zien wij hier is dat jullie mensen dat is geboren 1 april laat iets verschijnt over some sort of oneerlijk spelletje. Dat is best wel goed vanwege doordat je staat stevig in je schoenen en je probeert some sort of oplossing hierin te brengen, omdat je recognize that there was some sort of oneerlijk spelletje bij je kind. En je probeert een balance binnen te krijgen als je hebt geen kind. Is some sort of situatie dat je hebt jezelf even bekijken vanwege doordat jullie zijn de eerste huis van jezelf. Dus heel veel van jullie gaat even dingen veranderen in jezelf in dit jaar en dat is best wel goed.
En je brengt positivity terug in je leven en je recognize karakteristiek van jezelf. Dat is niet van even boven water en je gaat daar even recognize, hey, ik moet dat even beëindigen, omdat dat is eigenlijk niet zo leuk en misschien daarom kom ik in conflict met anderen. Sommige van jullie conflict is hier over heel veel geld. En ik zie dat sommige van jullie heel veel communicatie over heel veel geld. Omdat er was some sort of a groot diefstal of groot deceptive speel met heel veel geld. En daar is conflict. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen zien de speel dat was aan het gaan. Dus een year is een year waar dadelijkheid. De year wanneer je begin te werken aan jezelf. En dat is het. Omdat de energie van de gehangde man. Het is over aan jezelf om te werken. Om te bekijken. Hoe speelt je een soort situatie. En hoe ben je in some sort of a conflict. Of hoe kom je in some sort of a vijvering met anderen. En dat is waar je recognize. Waar je lot ligt, whether het is waardig of niet waardig, oké? Dus daar kom je jezelf tegen eigenlijk. Dat is een year waar je kom jezelf tegen, maar doordat je gaat even new balance in jezelf vinden. Dus we hebben 3, 12, 7 en 5. 3, 12, 7 en 5. Het is een year waar er is multiple conflicts en oneerlijke spelletje dat gaat even boven water komen. Wat u zelf moet leren om op te lossen. Oké. Wauw, krachtig. Nou, we gaan even kijken. Dus we gaan even kijken de mensen die is geboren 2 april. Gefeliciteerd. Jullie dat gebeurt 2 april. Je hebt de energie van de moon. De 5 van staven en de zorger. Oké, 9 van zwaarden. Nou, vijand. Je hebt heel veel vijanden. En sommige van jullie recognize dat een Leo was je grootste vijand. En Leo samen met een waterman mensen was je grootste vijand. And it is so it's as now you recognize, maar it is as if je staat boven deze mensen. Je recognize dat deze mensen hebben heel veel problemen en iets je in je leven gecreëerd. En je staat zeer boven deze mensen en je bent zoiets als, nou weet ik wie ik heb mee te maken. En nou ben ik van op de hoogte. Dus hier ben ik van vorige weten wie jullie zijn en wat hebben jullie gedaan. Dus there was some sort of an oneerlijk spelletje. Geheim van een Leo. Mensen recognize wat een Leo heeft gedaan en heeft gecreëerd some sort of an oneerlijk spelletje. And some sort of a geheim. And it is now out. Okay. Want nou ben je van op de hoogte. Sommige van jullie hebben mee te maken met heel veel conflict rond jou. Zorger. Maar dat komt tot een eind. Heel veel conflict over geld rond jou en heel veel zorgen. En dat komt nou tot een eind. En dat is best wel goed. Vanwege door dat mensen, zoals het nou, je vijand kan je niet meer pakken. Wat je vijand probeert om te doen, zo kan je niet meer pakken. En dat heb je een situatie behind you. En dat is goed. Dus zeg maar bedankt aan de universe. Omdat de universe komt in om jullie om te helpen. Dan we recognize some sort of collaboratie. Als je gaat samen gaan werken met mensen, word je veel meer succesvol. Dus dames, dat heet, ga je voor jezelf beginnen, ga samenwerken, omdat daar ga je veel meer verdienen als je gaat samenwerken met anderen. En dat is best wel goed. Dus het is geen slechte jaar. De year is een year waar de financiële zorgen is nou tot een einde. Je staat boven je vijand en dat is best wel goed. En vanaf daar ga je nou goed uitwerken in this year. Dus we hebben de moon,
8 2 keer 9 en 5. 8 2 keer 9 en 5. Je hebt 3 2 keer 8. Dus infinity, financial stability komt best wel in je world. 8 is over infinity en het is over financial stability, oké? Nou, we gaan even verder en we kijken. De mensen is geboren 3 april, gefeliciteerd. Balance komt in over conflicts. Sommige van jullie komen in this year with heel veel conflicts, oké? Multiple conflicts komt naar je toe. En als je komt binnen het jaar in 3 maanden tijd, in de tijd van 3 maanden, wordt dus over. En het is zo'n groot conflict over heel veel geld. Dus ik ken in allerlei vorm overlijden van je ouders en de assets, de bezittings moeten opgedeeld worden. Heel veel conflicts, maar het is over heel veel geld, oké? Dus ik ken geld dat was uitgeleend of geld dat moet terug. Maar heel veel conflicts over geld en mensen is nou van op de hoogte. De oneerlijkheid van misschien je zus en je broer en dat soort van ding. En hoe ze proberen van jou heel veel geld af te pakken. En vanaf dat, oké? Dus daar heb je heel veel conflicten. Dan balance, samenwerken. Als mensen gaan samenwerken, daar kan je creëren veel meer financial stability in je world. En dat is best wel goed, omdat ik zie mensen dat even gaan praten. Customer service, verkoopster. Het gaat je goed doen in this year, oké? Het gaat je echt goed doen, omdat het gaat creëren financial stability voor jou. En dat is best wel goed. Positive alignment of energy. Dus vanaf daar moet je even achterkomen en recognize some sort of a foul play. Dat was creëer, maar toch, daar komt nieuwe mensen op je pad dat jullie kunnen samenwerken. Dan hebben wij de energie van 14-5 verandering, omdat sommige van jullie gaat op zoek naar mensen samen te gaan werken. En dat is wel goed. Als je bent op zoek naar werk, ik zie voor meestal van jullie in dit jaar, de mogelijkheid van werk is hier voor jullie. Dus dat is goed en je krijgt best wel werken. Heel veel van jullie, als je alles wat te doen met communicatie, verkoopste, klapte, dat soort van dingen, daar gaat het best wel goed bij. Goed jaar. 5, 14, 3, 4 en 12, nog een 3. 33, dus 33 is de energie van een krachtige verandering komt op in je leven. Daar moet je van op de hoogte. Dan hebben wij die energie van de tower. Voor de mensen dat is geboren 4 april. De energie van de tower. Een grote uitbarsting. Een eind. Blokkades worden opgeheven. Financial flow. Geld gaat naar je toe komen nou. En dat is best wel goed. Omdat je zorgen dat je had over je financial stability is nou over, omdat mensen wil samen met je gaan werken. En daar zie je dat je gaat netwerk. En doordat behind de zorgen voor jou en je financial zorgen. En dat is best wel goed. Dan recognize wij dat sommige van jullie je financial flow was geblokkeerd door onconventional mensen en situatie. En nou, je hebt het nou opgelost. Vanwege dat je komt uit succesvol, geluk. Je brengt geluk terug in je leven. Financially ben je stabiel en doordat ben je gelukkig, oké? En mensen moeten snappen dat door je financial status zegt je geluk of geen geluk, oké? Dus als iedere keer moet je moeilijk op te komen, dan ben je nooit blij om. Als je moet iedere keer moeilijk om op te komen, je wordt nooit blij omdat je recognize en zien dat ik krijg geen geluk omdat iedere keer
kan ik niet in mezelf zijn en gelukkig zijn, omdat ik zit altijd om te denken over mijn rekeningen en mijn rekeningen wat te moeten betalen, als ik de geld heb, als ik genoeg heb, eten, dat soort van dingen, de kinderen en dat daar kom. En daar heb ik geen geluk staat van. En heel veel van jullie gaat dat even recognize en probeer some sort of resolutie daar binnen te komen. En dat is best wel goed. Dus het is een goed jaar. Jullie krijgen de tower 16 versus 7. Je bent op een nieuwe part om financial stability in je world om te creëren. En geluk in je world terug te brengen. En dat is best wel goed. Alle mensen dat gaat een nieuw ondernemen of zo starten, dat gaat je lukken. Dus succes, ja, geluk daarmee. En voor de rest, er is geen onplooienbondige situatie. Het is zoiets als sommige van jullie. Het is een tijd wanneer je neemt tijd om even te bekijken wie je bent. Omdat je bent gewoon gestuurd bij Mars en de eerste huis. En de eerste huis is zelf. En jullie rammensen moeten werken aan jezelf. Daarom ben je onder de teken van de ram geboren. En weet je, als mensen snappen waarom zijn ze onder bepaalde sterbeeld geboren en wat is je levensdoel, daar moet je ben en daar moet je op gaan zoeken, omdat als je bent een ram, het betekent dat je moet aan jezelf werken en dat is best wel goed. Dames en heren, bedankt om terug te komen. Namaste, tot de volgende keer.